Hallo, opnieuw, deze keer van de Swiss Q-Print stand, nog altijd op Drupa. Ik spreek natuurlijk met Wim. Dag Wim. Dag. Hey, goedemiddag. Goedemiddag. Wim, Swiss Q-Print, schitterende hier booth wat je hebt, een mooie stand. Ik zie neon, ik zie grote machines. Swiss Q-Print, licht ons eens even toe. Wat hebben jullie hier een beetje als nieuwigheid? Maar misschien ook, wat is jouw rol binnen Swiss Q-Print en wat hebben jullie meegebracht? Ja. Nu, we hebben vandaag 3 machines, of de hele week 3 machines op onze stand. Enerzijds de Niala, dat is ons topmodel, het meest verkochte toestel. 3,20 meter op 2 meter, vlakbed met roll-to-roll optie en nog heel veel andere opties, kleuren. Is dat zo wat de standaardmaat die ja, dat het meest is wel gangbaar is? het meest Want ik zie hier een hele grote. Ja, de Kudo heeft eigenlijk hetzelfde formaat, maar die heeft een andere configuratie van koppen. Die heeft eigenlijk meer koppen, meer kanalen. 10 kanalen tegenover 9 kanalen, 3 rijen koppen per kleur. Ja. Dus die kan sneller printen. Oké. Swiss Q-Print, de naam zegt het al zelf, Swiss. Ik geloof vol Zwitsers bedrijf. 100% Zwitsers. Hoe zit jij in de organisatie gekomen? Ja, ik ben verantwoordelijk voor Benelux. Dus wij hebben in totaal 6 subsidiaries wereldwijd, waarvan wij de jongste zijn, begonnen in oktober 2021. En ja, ik ben verantwoordelijk voor het Belgische team. Dus als rechtstreekse dochter in de markt in Benelux. Ja, perfect. We gaan nu even toch, ik zag je hier al staan, een grote maat. Hè? Ja. Wat is nieuw een beetje voor de Drupa, wat jullie brengen? En tweede vraag kom ik zelfs toe. Zijn er upgradables die mensen met bestaande apparatuur ook kunnen uitbreiden? Ja, ons concept is altijd modularity. Dus we kunnen altijd op alle machines alle opties die fysiek natuurlijk mogelijk zijn, later toevoegen. Ja. Maar hier op Drupa tonen we voor de allereerste keer onze unloader. Dat is een unit die we, dus het is een prototype. Dus de productie zal pas zijn voor 2025. Okay. Maar het is een toestel die eigenlijk, we hebben gemerkt dat de Kudo print zo snel dat het soms voor een operator niet gemakkelijk is om te volgen, om de sheets op te leggen, om de sheets terug af te nemen. En dat is eigenlijk een toestel die helpt om de machine leeg te maken. Ja. Dus dat kunnen 4 kleinere sheets zijn of 1 grote sheet van 3 bij 2 meter. Ja, want we horen het wel. Hè. Ja, je zegt het, het zijn soms al enorm grote vellen of in 4 verdeeld. Maar ja, de operatoren, zulke machines zijn zeer snel geworden, zeer precies. Maar die worden dan toch nog bemand meestal door 1 persoon. Is dat een reden waarom zulke unloaders eigenlijk in de markt zijn gekomen? Ja, uiteraard. We gaan altijd maar meer en meer naar minder arbeid steken in producten, want dat is nog altijd een heel groot deel van de kost. Uiteraard, in de toekomst zullen er waarschijnlijk nog wel uitbreidingen komen, maar dit is voor ons de eerste stap. Wij hadden al onze robot, dat is een kleinere robot, voor kleine formaten te kunnen laden en ontladen. Laden en ontladen? Ja. Die kan beide, maar het is beperkt tot een formaat van 70 op 100 centimeter. En voor welke applicaties zijn dan daar vooral in toepassing met die robotica? Dat wordt voornamelijk natuurlijk voor sheets gebruikt waar bij voorkeur geen beschermlaag op zit en die relatief gemakkelijk van elkaar kunnen genomen worden, dat die niet blijven plakken. Dus wordt heel vaak voor karton, voor papiertoepassingen, maar kan perfect ook voor andere materialen. Ja, dus toch meer volume, volume gerelateerde oplages dan... Als er grote aantallen moeten geprint worden, en je kan eigenlijk ervoor zorgen dat de operator de machine instelt en dat die dan verder kan zonder dat er nog heel veel moet tussenkomen worden. Kan de operator ondertussen ook iets anders doen, kan een andere machine bedienen, kan met de afwerking bezig zijn ondertussen. Ik had het er zelfs al eventjes aangetoetst, Swiss Q-Print, Swiss, Zwitserland. Betekent dat ook dat alle onderdelen vanuit Zwitserland komen? Ja, alle natuurlijk niet, maar wel 90% van de onderdelen komt echt uit Zwitserland. Ja. En 70% van onze suppliers zijn Zwitserse bedrijven. En een leuk weetje, van de 70% zijn eigenlijk de 3 grootste zitten binnen een straal van 10 kilometer rond onze fabriek. Onder andere de frames worden er vlakbij gemaakt, eigenlijk zelf in hetzelfde gebouw bij ons. De covers en mechanische onderdelen, waardoor dat onze ecologische voetafdruk zeer laag is. Mooi om te horen, schitterend. Misschien toch nog een laatste vraag.
de typische Belgische klant voor SwissQPrint? Welke grootte heeft hij? Of voor welke klant is eigenlijk jullie oplossing het meest geschikt? We hebben eigenlijk alle soorten klanten. Dat is net het voordeel van onze machine. Het is echt een heel flexibele machine die voor heel veel toepassingen. Wij hebben klanten die meer gefocust zijn op volume, die hoge volumes printen, maar we hebben ook heel veel klanten die heel specifieke dingen doen waar een hoge meerwaarde aan met gegenereerd kan worden. Dus reliefprinten, neonprinting, dat soort zaken. Maar ook industriële klanten, waar echt de machine gebruikt wordt als een onderdeel in een industriële productielijn. En ja, wij komen daartoe omdat we echt een heel stabiele machine hebben, een heel stabiel ook chassis. Zwaar gebouwd, hè? Ja, het is heel stabiel, zit heel weinig trilling op. We kunnen heel precies onze druppels neerleggen waar ze moeten neerkomen. En dat maakt het verschil. Ook in de toekomst, als die machine op een goede manier onderhouden wordt, dan blijft dat ook zo. Dus zelfs na 10 jaar, 12 jaar, 15 jaar blijven onze machines hoge kwaliteit printen. Want dat hoor ik ook wel regelmatig in de markt. Allee, ja, we hebben een SwissQPrint, we hebben hem al 15 jaar. Ja, dat klopt. Dat is soms een nadeel, maar we hebben heel veel tevreden klanten. Eigenlijk bijna uitsluitend tevreden klanten. En ja, dat is inderdaad waar. Sommige klanten zeggen van sorry, je machine is te goed, ik ga hem nog niet vervangen, want nu printen we gratis, het is al lang afbetaald. Maar als die klanten dan ooit terug een machine willen kopen, dan is er vaak, kijken ze naar niks anders meer. Dan willen ze terug gewoon die stabiele machine. En erger nog, ze willen dan ook die oude machine nog houden. We hebben recent een aantal machines verkocht aan heel oude klanten van 12, 13 jaar. En dus die uitbreiding zoeken eigenlijk? Ja, de oude machine blijft staan. Dat is mooi om te horen. Hè? Ja, absoluut. Hey, perfect. Hartelijk dank Wim om ons even up to speed te brengen. Veel plezier. En jij ook, bedankt. Ja, oké. Tot binnenkort. Dank u. Dag. Succes nog.